Vandaag in de fietsenschuur de Giant Revive LX, die ik 2 jaar geleden heb omgebouwd naar elektrisch. Er zit een 500 watt middenmotor onder. En dit ding dat scheurt, dat is echt niet normaal. Dat is zeg maar 40 km per uur met gemak. Natuurlijk is het allemaal erg zwaar voor de achternaaf en de remmen. Dus daar moet ik echt wel rekening mee houden. Ik ben ook al 1 keer op mijn plaat gegaan met dit ding. Dat kun je beter niet te vaak doen. Maar wat nu het geval is, voor de kettinguitleiding heeft deze een opgelast extra tandwiel. En de laspunten zijn afgebroken. Dus het tandwiel dat ligt er nu zo'n beetje tussen. Dus ik moet de hele spul uit elkaar halen en kijken of we het opnieuw kunnen lassen. Oké, hier is deel 1 van het tandwiel. De ring die zorgt voor de verspringing, die zit er nog op. Maar het tandwiel waar de ketting omheen zit, ja, dat zit helemaal vastgeslagen nu. Ik hoop dat het nog een beetje een recht tandwiel is. Zo. En hier is het andere deel. En dat zat zo aan elkaar vast. Het wordt nog een uitdaging. Vooral ook om te centreren. Maar goed, eerst maar eens even heel goed schoonmaken. En dan verder kijken hoe we dit weer gaan bevestigen. Dit is het tandwiel wat dus los is gekomen. En dit is hoe die origineel zat. Hij valt zeg maar in een plek op de oude afgebroken laspuntjes. Het idee wat ik nu heb is dat ik hier 5 gaten in boor. En dan alleen in dit tandwiel. Hier zit een soort vlakke rand. En dan als die gaten erin zitten, dan ga ik die gaten in een soort smeltbadje verenigen met die rand die hieronder zit. En hopelijk is dat wat sterker. Ik heb de boel voorbereid. De gaten zitten erin. Het onderliggende metaal is schoongemaakt. En we gaan nu beginnen met deze. Die is aan 2 kanten vastgeklemd op de juiste positie. Die is nog even als extra zekerheid. En dan gaan we het eerste punt proberen vast te lassen. De vraag is even, zit dit vast? Even zien, het is natuurlijk nog goed heet. Het lijkt erop dat hij goed vast zit. Nou ja.
Ik kan nog proberen even dit aan elkaar te smelten. Nou, ik ben klaar met lassen. Het lijkt allemaal aardig gelukt. Dit is de eerste las, dus echt een hele dikke bult erop. Later kwam er al iets meer gevoel bij kijken. En ik heb ook die liggende lasnaadjes eventjes gedaan, zodat er een soort brugje is voor de zekerheid. Nu lijkt het allemaal gewoon één geheel. Dus ik ga alles met de lamellenschijf mooi glad maken. Weer even zwart spuiten. En ik kan weer scheuren. Nou, dit is het geworden. Ik heb hem even zwart gespoten. Volgens mij is dit allemaal weer helemaal dikke prima. Dus ik ga hem snel op de fiets monteren en kijken of die nog een beetje recht is gebleven. En dan kunnen we weer rijden. Ik heb de accu erin gedaan, ketting zit erop. Eens even kijken hoe die gaat. Nou, er zit een klein slingertje in, maar de ketting lijkt er goed op te blijven. Dus daar maak ik me niet al te veel zorgen om. Als het me echt zo tegenstaan, dan kun je proberen om de tanden een beetje te verbuigen. Maar daar ga ik maar niks aan doen.